trekkerban omsmieten en oer het wetter in slingerje. Zo'n 2800 band doggen de komende dagen mei on een survival run. Sport Friesland organiseert het verskate activiteiten omdat ze 60 jaar bestaan. En deze run in de Skans is er één van. Normaal doen we een sportdag met speeltjes en competitie. En dit jaar hebben we het echt grutse oppakt. Maar echt een survival run waarbij ze kiezen kunnen uit 12 verschillende routes. Dus een langere route met 2 extra uitdagingen. En een korte route met dan gaan ze iets minder lang werk. Maar dus op die manier hebben we het omgeklaard. Het parcours bestaat uit verskate hindernissen. En gewoon daarvan binnen nevens de eerste groepen best pittig. Onder een touwtak roept en een bus roept. Het is wel een beetje moeilijk zo bij die bus, dat vind ik wel het moeilijkste. Die bus wie wel zwier en moest dus helemaal trollen, ja. Dat touw moest dus gewoon goed samenwerken en ja, te leuk. Heel veel dingen binnen, zwier en ja, best wel moeilijk. Dat vind ik er een leuk aan. Keurig meisjes, kleine stapjes maken. We hopen dat we een mooie dag hebben, dat de band echt plezier heeft. Dat ze een andere sport zijn, maar echt het survival in ontdekt hebben. Dus kennismaken met verschillende sporten. En dat ze gewoon plezier hebben. En elke keer de hindernissen oerwon zijn, maar dat we kunnen grenzen verlijn binnen. Dus daar geven we voor deze week. En dat ze het leuk vinden, daar binnen de band het wel oer is. In het lokaal zit maar op een stoel, best net boeten. Ja, dat is saai. Ik haal even dit, omdat dan hoeven we net te werken. Bij de boeken is gewoon de dos niks, alleen maar scrollen. Dat vind ik net leuk.